Nu is, als het goed is, aan de telefoon Saskia Visser van Mee Amstel en Zaan. Klopt dat? Dat klopt. Kijk eens aan, goedemorgen. Goedemorgen. Welkom in de uitzending. Ik heb je aangekondigd als iemand die ons iets kan vertellen over de perikelen rond de huisvesting voor mensen met een lichamelijke beperking. Klopt dat? Ja, dat klopt. Dat is... Het is geen nieuw probleem. Tenminste, deels is het geen nieuw probleem. Maar er zijn wel wat nieuwe aspecten aan. Als je rolstoelgebonden bent, is het sowieso al nooit makkelijk geweest om een woning te krijgen in Amsterdam. Er zijn speciale rolstoelwoningen zijn daarvoor. Die zijn wat groter in de maatvoering, zodat je wat makkelijker kan bewegen in huis. Daar is altijd een beperkte voorraad van geweest. En daar komt ook niet zomaar iedereen voor in aanmerking. Dat is logisch. Alleen mensen die dus permanent aan een rolstoel zijn gebonden. Voorheen bemiddelde de gemeente bij het krijgen van een rolstoelwoning. En dat is sinds niet zo heel lang is dat afgeschaft. Op dit moment moet iedereen... we nemen aan dat dit dus een bezuinigingsmaatregel is. De achtergrond ervan weet ik niet precies. Een feit is alleen dat de bemiddeling is afgeschaft. En dat mensen op dit moment, net zoals andere woningzoekenden, op Woningnet moeten gaan kijken naar een rolstoelgeschikte woning. Ja, en dan, dat is natuurlijk voor mensen die niet zo handig zijn met een computer, die niet zo handig zijn, maar bijvoorbeeld de Nederlandse taal niet goed machtig zijn, of sowieso niet zo taalvaardig zijn, wordt dat wel steeds moeilijker om dan een woning te vinden. Dit is eigenlijk ook onderdeel van een wat breder probleem, dat steeds meer gaat via de computer, de digitalisering van de samenleving. Dat is voor niet iedereen is dat een ideale situatie. Maar als je toch al in het moeilijke pakket zit dat je niet meer langer in je eigen woning kan wonen en dringend anderen een rolstoelwoning nodig hebt, dan wordt het wel heel erg ingewikkeld. En het leidt tot schrijnende situaties. Kan je een voorbeeld daarvan geven? Ja, Mee heeft zich een tijdje geleden een cliënt aangemeld. En dat is een jongen 14 jaar die sinds een korte tijd een ernstige lichamelijke chronische ziekte heeft gekregen en daardoor in een rolstoel is beland. Woont met gezin op een bovenwoning, is inmiddels rolstoelgebonden geraakt, de jongen. Dat betekent dat de familie hem als hij naar buiten moet, elke keer de trap op en af moet sjouwen. En het is een stevig gebouwde jongen, dus dat is niet mis. Ja, en dan komt alles in de knel. De revalidatie, school. Er is net wel een andere school voor hem geregeld. School waar hij ook met zijn beperking terecht kan. Maar dan nog moet hij wel elke dag het huis daarvoor uit. En voor de familie is dat gewoon te zwaar om elke keer de trap op en af te sjouwen. Dus ze zijn wel op zoek naar een rolstoelwoning. Maar ja, dat gaat nu eenmaal niet zo snel. Ik vind het tamelijk ernstig als iemand in de schoolgaande leeftijd niet naar school kan vanwege zo'n soort probleem. Ja, dat lijkt mij ook. Maar jullie krijgen meer signalen hierover binnen, over dit probleem. En wat doen jullie vervolgens? Wij gaan binnenkort eerst eens in gesprek met de dienst Wonenzorg en Samenleven. Juist ook om de achtergronden van waarom hebben ze nou deze maatregel genomen. We hebben ook contact gehad met Cliëntenbelang Amsterdam. Die is ook met deze maatregel geconfronteerd zonder dat er vooraf overleg is gevoerd met Cliëntenbelang. Dus eigenlijk zijn er van meerdere kanten, is iedereen hier, is het eigenlijk als een donderslag bij heldere hemel gekomen. En komen er van meerdere kanten, niet dat het nou om hele grote aantallen gaat, maar wel om mensen die met grote problemen zitten, omdat zij niet op relatief korte termijn een geschikte rolstoelwoning kunnen vinden. Ik heb nog een voorbeeld, een gezin met een gehandicapt kind, een kleiner kind. Maar dat kind dat groeit ook. De moeder heeft rugklachten. Dan komt weer hetzelfde probleem naar boven. Moet het kind geregeld de trap op en af dragen. En dat wordt te zwaar. Ja. Een andere oplossing zou natuurlijk zijn, tenminste zit ik te bedenken, we hebben het daar ook bij Radio Signaal ook wel eens over gehad in verband met ouderen. Maakt woningen toegankelijker. Ja, nee, dat is. Er zijn zeker oplossingen nodig en ook gewenst. Ik denk dat de allerbeste oplossing is
bouw alle nieuwbouwwoningen, zeg maar, zo toegankelijk mogelijk. Dan heb je, zeg maar, in de toekomst heb je een veel flexibeler woningvoorraad. Hè. Dat is dan ook niet zo gebonden aan allerlei veranderingen, demografische veranderingen. Maar dat is wel toekomstmuziek. Dat is natuurlijk niet van de ene dag op de andere dag gebeurd. Dat snappen wij ook. Ik denk dat af en toe ook de gemeente wat coulanter kan zijn. Van wanneer doe je nog wel woningaanpassingen in een, zeg maar een woning die op zich niet misschien de meest ideale woning is. Maar als er geen alternatief is, iemand moet toch ergens wonen en moet ook moet ook naar buiten kunnen. Is het dan toch niet af en toe mogelijk om woningaanpassingen te doen? Zodat iemand dan maar, misschien iets minder ideaal, maar toch in de oude woning kan blijven wonen. En ik denk dat er op korte termijn ook nog wel eens gekeken kan worden naar hoe verdeel je nou de bestaande woningen? Want er zijn heel vaak woningen gereserveerd voor bepaalde doelgroepen. Dat is zeg maar gelabelde woningen. Deze woningen zijn speciaal voor ouderen. Die woningen zijn speciaal voor mensen die in een rolstoel terecht zijn gekomen. Ook dat systeem heeft zijn beperkingen. Het is natuurlijk niet een flexibel systeem. Mm-hmm. En misschien kan daar ook soms naar worden gekeken. Kan daar niet wat flexibeler mee worden omgegaan? Ja, maar dat zijn oplossingen, zeg maar, of tenminste voorstellen voor een oplossing die niet van de ene dag op de andere dag soelaas biedt, natuurlijk. Zeker niet als het om nieuwbouwwoningen gaat. En die andere oplossingen zijn natuurlijk ook een kwestie van wat de gemeente Amsterdam besluit om te doen op dit gebied. Mm-hmm. Hoe ze dit probleem willen oplossen. Natuurlijk, als je meer woningen met behulp van woningaanpassingen toegankelijk wil maken, dan zal dat ook wat kosten. Ja, het verbaast me bijzonder hoor, dat dit een groot probleem is. Want als ik het goed heb begrepen, heeft de gemeente Amsterdam Agenda 22 als beleidsuitgangspunt genomen. En daar staat heel duidelijk in, de samenleving moet toegankelijk zijn voor iedereen, ongeacht de mate van beperking die iemand heeft. Zeker. Nee, en ik denk dat de gemeente op zich ook van goede wil is. We leven natuurlijk wel in een stad die al eeuwen bestaat. Dat betekent ook dat er veel huizen zijn uit de periodes dat er niet rekening werd gehouden met mensen met een beperking. Die huizen staan er nu eenmaal. Daar doe je niet veel aan. Dus dat er een behoorlijke inhaalslag te maken is, dat is duidelijk. Maar dan juist is het belangrijk om bij alle nieuwbouwwoningen daar optimaal rekening mee te houden. En dat gebeurt ook nog niet altijd. Nee. Sorry, ben je er nog? Ja, ik ben er nog. Ja, nee, ik onderbrak je omdat ik het met je eens was. Ja, ik zat te wachten op een reactie, dus vandaar dat ik even stilviel. Ja, begrijp ik. Is het een goed idee als wij doorgeven waar mensen signalen over deze ingewikkeldheid nog kunnen melden? Ja, dat behoort zeker tot de mogelijkheden. Ik denk dat er twee organisaties zijn waar mensen dat kunnen melden. Of bij Cliëntenbelang Amsterdam. Ja. Of bij Mee Amstel en Zaan. En noem even Mee Amstel en Zaan, hoe mensen dat kunnen doen. Sorry, er werd even geklopt op de deur van de kamer waar ik zat. Ik was eventjes afgeleid. Ja. Bij Mee Amstel en Zaan kunnen mensen dat melden. Misschien is het wel handig om dat dan direct bij mij te melden. Ik zal even mijn e-mailadres doorgeven. Mm-hmm. Dat is s.visser@meeaz.nl. En dat laatste na de @ schrijf je als M. Maria Eduard Anton Zacharias.nl. Ja, en voor mensen die geen e-mail hebben is het handig om het nummer 020 512 7229 te noemen. Hè? Ja, dat is mijn directe nummer. Het algemene nummer is dan waarschijnlijk handiger. Oké, 020 512 7272. Ja. Saskia Visser, ik wil je erg hartelijk bedanken voor je bijdrage aan de uitzending en succes met je werk. Prima, hartelijk dank.